Oh ja, ja best. Dit is Jacob van der Meulen van Engwierm. 24 jaar en al oorlier zit er thuis. Hij werkt voor de gemeente Dongerendiel in de boetendienst, maar daar was bezuinigen. Ja, dat ben ik echt gewend. En ik ben er wel een tijdje uit geweest, maar dat als het in één keer in size komt, dat is wel een compleet slaghoorst. Dus, Waarom is het wel dienen, Harry in de keuken, dit project? Nou ja, ze gingen me vragen en ik denk van nou, er is altijd iets om te pakken. Ik denk van misschien is het wel voor mij. De eerste week van de eerste en ik zei van, ik weet het net, ja, ik weet het net. Maar nu het tweede dag en dan gaat het al vol nofelijker. Is het door hier? Ja. Dit is Pieter de Roos van de Westerijn. Santje hier, de koksopleiding net aanmaken. Hij had goed een uur thuis zitten. Ja, dat begint op lijst wat te vervelen. Mijn ouders die vinden op lijst ook nog best wel leuk. Die beginnen zich ook wat om te irriteren op lijst. Ik moet zelf op zich ook wel weer een squallen, dus ik dacht ik dat dit nou hè. Almeel had zo'n jongeren haar opjoen. Harry in de keuken is een gearworking tussen warrenjobs.nl, de Frieske Werkplein en het Friesland College. De bedoeling is dat de jongeren oplaad worden en in de horeca op de Waterland onder de slag kunnen. Ja, ik wil hard aan werk. Dat denk ik gewoon. Ik wil een cent verdienen. Ik denk lange dagen, lange week. Het gaat super. Het gaat beter dan verwacht, zeiden ze.